Ulan telefon. Seni kıracağım ya. Ik ben nog niet zeker van die andere telefoon. Ja, dus ik moet hem... hem tegoedlarım var içinde bijna 40 euro. Dus ik kan hem hier zo... Maar kaart alınca dan komt het op hierheen, toch? Ja. Oké. Sorry, je moet het nog een keer doormaken. Yok yok vallahi çekmedi ya. Echt. Hadi. 10 seconden. Goed zo, goed zo. Ja. Ben nu monster uit de 6,5 uur. Is er nog meer?